Hier traint Cambuur deze week op het grote Pinatar sportcomplex. Mij liefst zo'n voetbalvelden. Op het gezicht van Robin Moulin zorgen we een glimp. Hij traint voorzichtig bij mij. Maar misschien nog wel wichtiger, zien Heiteland Frankrijk helle justerjoen de WK-finale. Final of a World Cup, and what they are doing is unbelievable. And yesterday the game against Morocco was also a really tough game. I did not expect this from Morocco, this level of the player, but fantastic. We maaien Moulin een zaakkundige nemen, want dit is wat hij voor het WK zei. Waar eindigt Frankrijk? In the final against Argentina. I was pretty right, huh? You are a master predictor. Yeah, master, I don't know, but on this one it was good. Op het veld had de creatieve middenvelder minder reden om blij te wezen. Op 13 augustus van dit jaar speelde hij voor het laatst een competitiewedstrijd. Daarna master blessure Taschen hoe Cambuur wrakselen in de eerste seizoenshelte. En dan giet zijn knibbelblessure ook nog eens net oer. On my recovery, I had some moments where I go only forward, and I have, like, the next day I wake up with the pain again. So the step backwards are really painful to handle, because you are like, okay, when is this problem gonna end? It's difficult to see an end to it. Maar het gaat weer wat beter. Moulin docht een part van de training weer met de groep mee. Het oordeel traint hij met de fysiotherapeut. We are trying to take it slowly, but every time making steps that I can come back in a few weeks fully with the team. Ja, Volendam, red je dat? I hope it would be nice. It would be nice. Volendam is in my head indeed. FC Volendam is de eerste tegenstander van Cambuur na de winterstop. En dat is de enige ploeg die het onder de Leeuwarden staat in de eredivisie. En dus moet die wedstrijd gewonnen worden. Maar misschien wel een haatrol voor Robin Moulin.